en dan sê afgekomen dat is in een punch. Maar het lang daar gestaan, het is so opleiding gestaan, dit is maar net af. Afgeblaast. Dan sê afgeblaast. So misschien niet wel, of iets lijkt op. Kan ik hem redelijk, ik kon net een beetje volgen dat we de garage. Ik heb net gehoord dat we Jackson te gaan. Nee, ik kan extra. Wat ging je vanmiddag? Ja, 5 uur, ja. Je weet deze het nog niet spelen? Nee, ik ga binnen laten. Ik ga zo binnen kan als een Griek visiteuriteit. Dan ga je zo met de deur op. Ja. Hoe gaan je dat bij de garage moet gaan gestoord? Nee, niet dat komt nog. Ja. Ik ga niet kijken. Ga je samen met die bak hier? Ja, dan ga ik dat zo, dan mag ik gewoon naar komen. Ja. Dat werkt.